Wat is voor jou het allermooiste dat uw provincie te bieden had? In de verkiezing Het Mooiste van Friesland streden 10 finalisten om jouw stem. Omroep Friesland Televisie stelt alle finalisten naar jou voor. Joet, de centrale apotheek in Ljouwert. De centrale apotheek op een vaststreek in Ljouwert is een bijzonder gebouw dat bij een soort Ljouwerters en Friezen bekend is. De apotheek is stedenbouwkundig een van de architectonische topstukken van Ljouwert. Het Jugendstilpand is een rijksmonument en opgenomen in de kuierroute van bijzondere Ljouwerter monumentale gebouwen. Zaken Thijsma is rond 1854 de 5e apotheker op Riege op dit plak. Een prachtig werkplak, vindt er. Ik heb al steeds in die apotheek toen ik 18 was of zo. Wie ik mij met de steed. En dat wie natuurlijk wel vaak. En dan zeggen we even om het hoekje bij de Willem-Diek loop. En dan zeggen die apotheekjes zo steen dat je deze street in gaat. En dan weer het natuurlijk een heel indrukwekkend pand. Zo mooi heeg, mooi geel, mooie stenen. Het pand wordt ik heel vaak toch mensen die de stad bezoeken op een foto zet uit allerlei hoeken. En als je op internet dan zie je al je foto's van het pand. Zelfs als het regent, zoals het joert, dan ziet het er toch heel mooi uit. Ik ben toerist. Ik ben gisterochtend vertrokken uit mijn dorp in het zuiden van het land. En nu ben ik in Leeuwarden vandaag, omdat het regen werd. Ben ik een aantal musea gaan bezoeken en nu is het dus stralend weer. Dus ja, dan ga ik even de stadswandeling doen. Ja, we staan hier bij een bord van wat we noemen de topmonumentenroute. We hebben 3 wandelroutes door de binnenstad en 1 langs de topmonumenten zoals wij dat beschouwen. Oldenhoven, Kanselarij, Stadhuis. En daar rekenen we dit gebouw van de centrale apotheek ook toe. Iedereen noemt het Art Nouveau, dat is het ook wel. Het gaat een heel eind in de richting. Echte stijlzuivere Art Nouveau vind je eigenlijk weinig in Nederland. Dat komt echt uit Frankrijk, België. Maar er zijn wel wat voorbeelden die een heel eind in de richting gaan. En daar is dit er zonder meer één van. Echt heel bijzonder. Zo en dan rustig naar elkaar toe loopt. En daar heb je dat in principe hetzelfde idee. Alleen dan, ik vind het een schitterend gebouw. En ik heb stedenbouwkunde gestudeerd, dus dan leid je nogal sneller op dat soort gebouwen. En het integreert gewoon heel erg hoe die vormen zitten en het tableau wat er bovenin zit, dus die tegeltjes, schitterend. Dus, ik was heel benieuwd hoe het in elkaar zat, dus ik een beetje analyseren van waar gaat het heen, wat voor stijl is het eigenlijk. Ik moest aan Jugendstil denken, maar Art Nouveau, maar ik weet niet zeker of ik nog goed zit daarin. Maar volgens mij wel, of niet? Arjan wie stadsdichter. En toen dacht ik, wat zou er nou mooier wezen dan een gedicht op een apotheek. Maak het toch Arjan. En dan had ik Arjan vregen. Nou, dat is weer Alexander Kleer, hè? Dat klinkt wel heel makkelijk zijn. Ja, ik ben een hele groene dichter vanzelfs. En het was een van mijn eerste opdrachten ik als stadsdichter. Zo herinner ik het me. En ik had eigenlijk geen idee hoe ik zo'n aanpakken moest. Dus dan had ik me vreken van kerstmierke een roenleiding aan terug het gebouw, waar witkomst dan op ideeën. En zo had ik een roenleiding aan. En dat was heel nieuwsgierig. En het was winter, het was flink koud of ijzelig. En toen kwamen we op het toerke. En ik zei van, nou, ik was eigenlijk net, ik had een beetje hichtevrees. Dus ze zei, nee, je maar even zien, jongen. Dus ik stap daarop, maar het was derlei ijs en ik slipper. Volgens mij kon ik me nog correct beet pakken. Anders was het hele gedicht naar teruggang. Dan gingen we hier nou net staan. Dus ja, dat wel. Maar
De mama was maar even weer opnieuw. Even Dat heet een in memoriam worden. Ja. Ja, je zelfs schreeuwen mocht. Een vrouw met spookachtige referenties stekt noordelijk uit de Rane om een wask. Witte besgroenen, wit brutsen lekkens, een stille hoeken. De Rijn slacht om en claimt zijn souvenirs. Van viskenkleuren, sconchère loften. De verdiepingen van vis en vruchten. Het giele twerken boven hygia gordinnen. Zat ze glimket en wit, het veer naar wietskulpen kusten. We staan hier op de bovenste verdieping van de apotheek. Er staan alle oorbelevselen van de vorige generaties apotheker. Ik ben hier de 5e op rij. En hier binnen nogal hier potjes zoals zinkacetaat van de centrale apotheek, digitale oplossing en codeïne-tabletten uit 1940. Ik zou ze net meer broeken, want ze zijn al wel oerdatum. De centrale apotheek is in 1904 gebouwd. Apotheker Verteres joeg architect Broekema opdracht voor het ontwerp. Voor 1900 stier op dit plak ekkel een apotheek. Een normaal gebouw, waarvan er nog een soort onder vastreeks tjennen. Wij reageren wel eens bijzonder op de verschijning van een nieuw gebouw, bijvoorbeeld in de binnenstad. En dan hebben we hele discussies of het wel of niet past. Je kunt van deze plek nog wel oude foto's vinden en van de oude gebouwen die hier op deze plek stonden. Ik ben er nooit op zoek geweest naar commentaren in kranten bijvoorbeeld. Maar ik kan me voorstellen dat het, hoe mooi het gebouw ook is, en we het nu allemaal vinden, dat het ook een soort shock is geweest voor de stad om dit gebouw op deze plek zo prominent op een hoek opeens te zien verschijnen. De Utrecht is ook een monumentaal Jugendstilgebouw, te vinden onder de Twabaksmerk in Ljout. Het pand uit 1904 wie een bijkantoor van de Levensverzekeringmaatschappij Utrecht. Sint-Wurg zit er een theater in, het liedste Jugendstiltheater van Europa, de 4 Pelikanen. Het Gabema Gasthuis in Ljout staat ook bekend om zijn bijzondere Jugendstil-skymerken. Met een fraai tegeltableau en prachtige twerkes. Nou ja, qua gebouw is het natuurlijk super om hier te werken. Hè? In zo'n prachtig Jugendstilpand. Ja, dat is fantastisch. Je beseft dat natuurlijk net elke dag als je hier aan het werk bent. Je bent het bent, maar je wil er weer even aan herinneren als je bijvoorbeeld mensen hier op straat zag, toeristen of zo, en dit je foto's maakt en denken, oh ja, werk je in een heel bijzonder gebouw. Ja. Daarom zijn ook heel veel buitenlanders die filmen. Hier bovenop, prachtig. Ja. Volgens mij in de zomer, nou dat is zeker wel 10 keer per dag. Ja. Eigenlijk is de voorstreekgevel met die hoek is wel het meest bijzondere. En dat komt door het bijzondere tegeltableau wat er in die gevel zit. En dat tableau dat stelt de Griekse godin Hygieia voor, godin van de gezondheid. En zij heeft in haar armen, die ze omhoog geheven heeft, een gifbeker. En de slang, de esculaap, die we eigenlijk allemaal kennen van het apothekersvak. En die esculaap, dat is afgeleid van Asclepios. En Asclepios, die zou, zegt het verhaal, doden tot leven weer gewekt kunnen hebben. Nou, dat is mooi. Ik vind het heel mooi dat we dus prijs wonnen. En het team is er ook heel blij mee. Dus we zijn alle blij mee. We zijn altijd mooi, maar nu hebben we nog eens een prijs. Orenwieke, het Karmelklooster in Drachten.